Binnen 5 minuten wordt er dan door een grasmaaier van de gemeente hatseflats, alles wordt kortgewiekt. Ik vind het echt heel erg treurig en ik vind... 2 jaar geleden werden er in Nijmegen tiny forests aangelegd. Dit zijn kleine bossen met als doel mensen meer over de natuur te leren. Onder andere op deze plek, vlakbij Stadsbrug de Oversteek. Dit veld stond dus vol met jonge bomen en planten, maar nu is het helemaal leeg. Het is echt een heel treurig gezicht eigenlijk. Hier stond een heel mooi tiny forest. Het is aangeplant een aantal jaren geleden door kinderen van de Aquamarijn, de basisschool. En er stond een heel mooi tiny forest, maar dat is helaas platgemaaid door een van de zitmaaiers van onze wethouder. Het kleine bos is door een miscommunicatie tussen de gemeente en een aannemer onbedoeld gemaaid. Bouwmans baalt daar enorm van. De moed zakte me echt in de schoenen. Ik ben denk ik al 1 jaar of 4 bezig om ervoor te zorgen dat de gemeente beter omgaat met onze natuur. Dat we meer groen in de stad krijgen. Dat we op een betere manier ook zorgen voor meer biodiversiteit in de stad. Nou, een tiny forest is daar zeker ook een onderdeel van. Maar je ziet gewoon dat het niet goed gaat met de manier waarop onze gemeente met het beperkte groen omgaat. Er wordt veel te veel gemaaid en er wordt op verkeerde plekken gemaaid. Er wordt op een verkeerde manier gemaaid. Nou ja, dit is natuurlijk symbolisch gezien een ramp. Deze fout moet wat betreft Bouwmans nu snel hersteld worden. Ik denk dat het echt goed is dat dit tiny forest zo snel mogelijk hersteld wordt. Want dit ziet er niet uit en het is gewoon ontzettend jammer. Want kinderen van de basisschool hier uit de buurt, die hebben echt zelf met hun eigen handen super hard gewerkt om hier hun eigen tiny forest aan te leggen. En zoals ik net al zei, binnen 5 minuten wordt er dan door een grasmaaier van de gemeente hatseflats, alles wordt kortgewiekt. Ik vind het echt heel erg treurig en ik vind op zijn minst dat die kinderen excuses verdienen van ons stadsbestuur. Want het is hun werk wat ineens ter gronde is gericht. En ik denk dat het ook heel goed zou zijn als onze wethouder met iedereen die zich bezighoudt met biodiversiteit en groenbeheer in de stad, dat zij zelf eens een keer een educatieve dag organiseren voor zichzelf. Zodat die mensen gewoon eens goed in hun oren krijgen van wat gaat er nou mis en hoe kunnen we het in godsnaam een keer voor elkaar krijgen dat het wel goed gaat in Nijmegen.